In de vorige aflevering. Yo, kijk, we hebben nog gewoon ruimte over, joh. Wat dacht je daarvan? Frankrijk. Yo, ik heb echt nog nooit zo'n lange tafelvoetbal gezien, jongen. Godsamme. Bij het eten of niet, Timo? Of nee. Kijk, we hebben keiveel lekkere zooi. Lekker. Lions roaring in the morning sun. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. Ja hoor, file. Gelukkig maar 3 kilometer, dus dat scheelt. Birds chirping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. We zijn bij het volgende tankstation. We zijn nou, weet ik veel, we moesten iets van 480 kilometer nog of zo. We hoeven nou nog, ik heb eigenlijk geen flauw idee. Volgens mij nog iets van 100 kilometer minder of zo, geen idee, zoiets. Maar we zitten nou bij het tankstation. Timo is de ramen aan het wassen. Kun je nou dit kan zien? Je ziet daar wel zo'n ding bewegen. Dat is Timo, ik zal hem wel filmen. Kijk hem rond. Hey jongens, spar, daar werk ik. We gaan even zeiken. De hele zaal compleet al stuiten al. Kids across the lane. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. We zijn er, ja ja. We zijn er, papa box. Timo box. Hey, oh mensen, ik ben rijk. Ik heb net 5 cent gevonden. Wij hebben dit nummer. Alleen kijk, we moeten hier parkeren of zo. Want kijk, dit huisje is dit nummer. Maar ja, voor ons huisje is geen plek of zo. Kijk, want ons huisje is dit huisje. Wat je hier zo ziet bij mijn vinger. Dit raam, dat is ons huisje. Maar daar heb je dus helemaal geen plek. Dus wij moeten hem hier zo zetten. Maar, hebben wij al ooit zo'n caravan gehad? Deze niet. Nee. Deze niet, dus daar gaan we weer iets ontdekken. We lopen naar binnen. Ja, is ruim genoeg. Ja, gelukkig wel. Kijk, oh, hoe heb je de wc denk ik. Ja, hoe raten we het? Zo gaan we naar de volgende. Een slaapkamer. Waarschijnlijk voor mij en Timo. Gewoon goud. We hebben hier weer een slaapkamer. Vader en moeder, hoe raad ik het? Ja, volgens mij wel. En dan hebben we hier de badkamer. Hoe raad ik het? Ja. Nou, mooi. Hey Timo, wat gaan wij doen? Weet ik veel.
Wij gaan zwemmen, G. Alleen wij gaan dat niet filmen, want we moeten het ontdekken. Het zwembad, we hebben geen idee wat het allemaal is. Ja, we hebben wel foto's gekeken, maar daar hebben we niet veel aan. Hij niet, dus hij weet helemaal niet wat het is. Dus morgen gaan jullie dat wel zien. We zijn klaar met zwemmen, niet Timo? Of niet. Was leuk, zeg nog maar wat. Ja, het was leuk, oké. En ja, we gaan gewoon even zo eten zo. Hey. Alleen één ding was kut aan het zwembad, je moest zo'n ballenknijper aan, of niet Timo? Of niet. Ja, dat was wel, dus dat is wel kut, maar dat maakt niet uit. Bijna. Kom op Timo, zit op badminton, dan moet je toch wel kunnen. Timo, wat zie je daar vliegen? Zoebed. Een vleermuis ziet die vliegen, hij denkt dat het een zoebed is, dus hij wil hem vangen. Wat een gek. We zitten bij een of andere show, of niet Timo? Hij is echt saai, alleen maar van die slechte goocheltrucs die iedereen al lang weet. Maar we gaan even kijken of er iets beters is. Nou mensen, we gaan nu weer terug naar de caravending. Het was zwaar saai. Op een gegeven moment was er een of andere show of zo. En toen waren ze allemaal dingen heel lomp aan het doen. Op een gegeven moment begon iedereen te lachen. Toen was het ook klaar. En wij zaten daar, oké, what the fuck, waarom lacht iedereen? En ook, toen gingen ze op een bank zitten en al was zo zo'n poepgeluid. Iedereen lachen. En wij zaten daar van, is het nou grappig dan of zo? Verliet die man. Dat was zwaar saai. Iedereen lachen. Maar het was helemaal niet grappig. Doe even een like, we lopen hier om, hoe laat? 10:55. Er staat net een nieuwe video online van scoutingkamp #2. Dus ga die lekker kijken en check waar jullie morgen. Houdoe!